Morgen mogen we stemmen. Het lijkt wel de moeilijkste stem in politieke jaren. De keuze is groot, maar wat zijn de meningen? Zwijndrecht.info lanceerde een poll op haar website. Uit de poll is een goed overzicht gekomen van de keuze van Zwijndrecht. Ruim 13,5% kiest voor de partij van Wilders, namelijk de PVV. 9,5% gaat naar de VVD. GroenLinks weet meer dan 7,5% van de stemmen te bemachtigen. Het CDA komt met iets meer dan 7% weg. Daarna zien we Partij voor de Dieren met bijna 7%. De 50PLUS-partij doet het met 6,25%. Daarna komt de Ondernemerspartij met iets minder dan 5,5%. D66 krijgt ruim 5,5% en de ChristenUnie 3,5%. Opvallend is wel de zwevende kiezer. Ruim 13% heeft geen idee op wie zij moet stemmen. Stemmen kan onder andere in het gemeentehuis, het NS-station, winkelcentrum Walburg, Xierzo, het Hart van Meerdervoort, het Klankbord, de Nederburg en de Hoge Devel.